Dank je. Vier zouten op de merken en de roemen de koop. 3 pils, visjes en 1 avon. Maar ik kom niet terug en verrippen erom. 3 pils, visjes en 1 avon. Er ging een half voor bier wat de maan in komt. 3 pils, visjes en 1 avon. En de oma bleef maar open. Jo, ik koop. 3 pils, visjes en 1 avon. Ach, wat is er ergste doosjes. En de over constant langs die doden. Wie kent ze nu van de dag genieten? Als die hang niet zo glasgebier opschiet. Ach, wat is er ergste doosjes. En de over constant langs die doosjes. De omhoog voor hem nog maar het zo koop. Hey, hallo! Ja! 3 pils, 2 shoes en 1 avon. Dat is fantastisch, hè? Toen die overstem van niks. Geef die overs ons een applaus vanavond. Zo, 2006, de hub van deze, het LVK met gewonnen. Kupper. Bios in de familie, en dat is niet in de roep. Zij is op naar een onderwie, waar het je vastgelopen doet. Dat ze bios in de familie, ouders met zijn rapieten. Die hebben allemaal het zouden worden en gewonnen en zo denk die het zelf. En soms dat zijn tanden dan was ik naar wat opgenomen. Dat schijnt wat bios werden. Door fiets ik door de schep te doen. Dus naar de schep van te doen. Dus gaat ze jongens op zo. En velen naar je tel. Want ik ben hier. Ik weet het niet. Dat zit bios in de familie. En dat is de familie. Zelfs op de onderwie. Waar het er vastgelopen doet. Dat zit bios in de familie. Oh, dus met je Afrika. Die hebben allerlei hetzelfde nodig. Alle handen en de zo echt niet hetzelfde. Vast en jongens en vrijs, alles van en dat zweet je zo naar huis. Je maakt de lust die van de kooi, van het zakje van de kooi. Die komen allemaal, die was van in de grondterrein. Iemand gaat zich naar de zon en gaat en wat verzinkeld in. Want ze is warm en zo verrassing in. Zit aan het hoogste. Kom maar. Hoe zijn geboortehoested? Jarenlang voor de drumband en kloonkorps in Roesel gestaande en dan gaan we een goede sponsor van de Koninklijke Harmonie van Meijer zitten. Dat was het enige geld wat ik heb uitgegeven wat het echt weer wordt.
En dan... In verband met de wet op de privacy. Hè? Dus is wie een dokter, je kunt de doktersassistenten, die kunt de wachtkamer in. En die zei tegen de lui, in verband met de wet op de privacy mogen we geen namen meer afroepen. Dan zei hij, is dat duidelijk? Ik vertel ze toch een beetje netter als dat hier ze vertelt. Zei hij, is dat duidelijk? Zei ze, hè? Ja, dat is dus duidelijk. Wilt dan nu die mevrouw met aanbijen doorkomen? En die gaat zich beklagen over de lusteloosheid van haar man. Daar zit geen potentie meer in. En dan zei een dokter, ik zal je vertellen, ik heb nog een heel oude remedie, dat is van een heilpraktiker. Die moest een man iedere dag in het eten 2 lepeltjes honing doen zetten. En dan, na verloop van tijd, komt die potentie wel weer vanzelf terug. Van die vrouw zich een pot honing gekocht, iedere dag 2 lepelen onder het eten gedaan. En een maand of 3 later komt een dokter die vrouw tegen. En zegt de dokter, heeft het geholpen? Nou dokter, zegt ze, zoemen en brommen deden al, maar steken nog niet. Je beruimte mannenbestuur, moest ik weten. Beruimd bestaan mannen en dat vibrators niet het gras kunnen afdoen. En nu de laatste. Vrouwen zijn just typex. Vrouwen zijn just typex. Eerst is het een type en daarna is het een ex. Dames en heren, de godvader van zijn kinderman Roosel. En dan komt er aan. Dat klinkt fantastisch. Of we dat nu samen doen, dan hebben we alles compleet. Ik zal er een fikken. Was ze rustig, was ze stil. Ik zal er misschien wel al 2, 3 uren. Want je wil wel afzakken nou. Zo moeten nog 32 keer, het wordt stil. Dat kan niet. Kom op. Je wilt toch zeker nog gaan toren? Kom op. Toen gaan ze het, gebeurde het. De deur vloog op de stiel. Hammer toen binnenkomen. Daarvan hammelde de muren.
zo. Vandaag heet hij alles zo wie het ontkomt. Hier komen veel nooit meer vanaf. Voor hier aan beginnen, dan maken we weer af. Als we het doen, dan doen we het goed. Liedje, je bent me gewoon. Dan houden we dat in ons bloed. Als we het doen, dan doen we het goed. Als we het doen, dan doen we het goed. Liedje, dan houden we dat in ons bloed. Als we het doen, dan doen we het goed. Als we het doen, dan doen we het goed. Liedje, dan houden we dat in ons bloed. Als we het doen, dan doen we het goed. Als we het doen, dan doen we het goed. Waar het feit zelfs zegelde de hoes. Want de ganse strop die sneeuwelt en de scheler zegt gemaakt dus. Het eerste jaar wordt aangedaan wie iedereen in de stroom. En dan gaat iedereen vertellen wie al dat het zo. Maar wie er langs de buurman komt, we willen het niet meer. En tienen op die panikaan, al worden klaffen twee. Gaan we zakken! De vis in de school, wir wissen ja al lang dat wir een gooien zot. De vis in de school, de vis in de school. Het is al lang geleden dat we hier prinsen hebben gehad. De schnaps wordt uit de kast gehouden en er wordt geclassioneerd. Haha, welke prinsenwagen en wie wordt weer gezien? Op welke spreuk de beste woord wordt allerlei beproefd allemaal. En dan wist je wel wie in te komen met de ganse stroom. Ja, de stroom was er al op van niks, niet slippen nog niet eens. Het sluitsvreugd nog van die twee, het blijft weer in de bus. De vis in de school, wir wissen ja al lang dat wir een gooien zot. De vis
stil goed. En hier nog was zelfs een tikkeltje goed. Ja, vindt je het gek? Of zie je dat in de Prins in de straat gaat? Ja? Nog nooit. Ik ben hartstikke iemand. Ik ga nog eens in de Prins in de straat. Dan denk ik hartstikke nooit. De prins in de straat, de prins in de straat.